Wat droeg ik je nou? Is het nou dong of stront? Daar had ik trouwens een vraag over van Annette. Want Annette die vraagt haar, oh, Ik zag de boeren weer dong uitrieden op het laan. En nou is mijn vraag, had de grijdervogels dat je last van die smarige stront? ben je dit chickie? Hey Klaas, dit is Grut Ark. Wat is dit voor machine? Nou, we zijn nu jood aan de Roerdom uitrijden. En dit is een Roerdom waar een strand woont. En die wordt laden met een voorlader. Oké. Hey, en hoe zit dan die roegedom? Nou, ik ga in de pleert een pas al maken van het jongvee. En nou, die strooi ik heel dit op met strieën. En nou ja, wildskiet en mieren die beesten erop. En nou ja, s'avonds zit Roerdom. En één keer in zo'n week het mjukje weer doet en dan komt het op die bult. Dat is een verzameling van de hele winter. Want ik had een vraag gekregen van Annette en zij vreeg zich, oh, de vogels op het laan. Ja. Had je daar dan je les van die roegedom? Nee jongen, juist net. Dat valt heel erg af. Maar ik zit die machine in het land. Nou, goed idee. Nou, dit is toch een mooie paas. Dat dacht ik. En het is ook mooi verspreid, hè? Jazeker. Die machine maakt mooi werk. Ja. Dan kan je zo zien, een steekje strieën en alles. Dat maakt mooi blauw. Ja. En waarom is dit nou zo goed? Nou, het heeft eigenlijk twee functies. Vogelsbroeken, dit dus ik als nestmateriaal. Je hebt heel mooie nestjes ervan. En nou, dit loopt ik alweer beestjes ongeveer met bacteriën en schimmels. Om zeg maar, dit te verteren, om op te zetten. En nou, dat is ik bevrijdend van de vogels. Dus het is eigenlijk twee meer in één klap. Nou? Nou, Klaas, goed verhaal, dankjewel. Alsjeblieft. Ik zal wel aan het werk, want ik ga Johan helemaal doen. Oh, die pols, ja. Hey Klaas, bedankt hè. Wist je er ook meer weten hoe de skriezen voor de lippen voor een oorweidevogel of wist je weten hoe de boer de weidevogel naast je laan helpt? Stuur die vraag dan op via een filmpje, via WhatsApp naar dit nummer en dan zorg ik je in daar in een andere video. Hoi!